Goedemorgen lieve YouTube-kijkers voor de stofjes van de stofjes. Zondagmorgen praat. Vroeg. Het is nu 7:20. Dat is vroeger dan normaal. Maar goed, dat heeft een reden. Kom ik zo even op terug? Nee, laat maar meteen beginnen. Ik ga namelijk dadelijk naar Juliana Malden. Mijn voetbalclub waar ik verzorging bij doe. Die hebben vandaag een rommelmarkt. Dan hebben ze mij gevraagd, Patrick, wil je daarbij zijn voor een beetje security? Vorig jaar heb ik dat ook al gedaan. Toen zeiden ze mij een verhaal. Dat kon ik eigenlijk niet geloven. Er zijn van die rommelmarkt. Nou, we moeten gek, hè? Ze zijn het eigenlijk wel een klein beetje. Maar ja, ik weet niet hoe ik dat moet omschrijven. Hoe dat ik dat moet omschrijven. Nou, dit gaat dus niet helemaal goed. Zoals je ziet, de klem uit de auto die is weg. Dus ik moet het even zo doen. Ik ben nog mee. Maar goed, nogmaals. Rommelmarkt, gekken. Ja. Ze zeiden toen tegen mij van, let op. Ik ging daar staan als een soort met security. Een beetje overzicht bewaren, vooral bij de elektronica, ofwel televisies, computers, radio's, noem maar, al dat soort gekkigheid. Let op, wat er gebeurt, zeggen ze, er komen daar een partij mensen binnen, die zeggen op een gegeven moment spreken, die steken een bepaalde arm uit, zeggen, dit alles wat hier staat, daarachter, is van mij. Maar, dat mag niet zomaar. Daar hebben ze een bepaalde regel voor. Dat kan, dat je dat zegt, dat is van mij, maar dat is meteen aftikken. Dit is de vraagprijs, meteen aftikken. Het is niet zo dat wij gaan reserveren. Dat doen we niet. Dus het is, je wil hem aftikken of je laat hem staan en iemand anders kan komen en zegt gewoon ik neem hem mee en dan ben je hem kwijt. Heel makkelijk. Maar zulke gekken zijn er. Toen vertelden ze een verhaal van strijkijzers. Ze hadden een hele berg strijkijzers. Eigenlijk een beetje hetzelfde, er komt op een gegeven moment een man aan, die zegt op een gegeven moment, dit alles aan die kant is voor mij, dit bied ik ervoor. Komt een andere en die pakt van dat bundeltje, ziet hij een strijkijzer die hij graag wil hebben. Nou, dat werd me een kleine worsteling, van heb ik jou daar? Wat gebeurt er nou? Die man die strijkijzer vasthoudt, ja, die houdt hem natuurlijk vast en die andere man die slaat eigenlijk zijn hand weg, die slaat zo de strijkijzer, pop, met een punt in de kop. Bloeien, dus we zeggen van god meneer, weet even, nee, ik moet eerst die strijkijzers hebben en dit en dat, vandaag zijn ze kwijt en ik moet ze per se hebben. Zo gek dus. Dat is, als je niks met rommelmarkt hebt of iets dergelijks, is dat niet te bevatten, maar het gebeurt. Ik kon het eerst niet geloven, maar toen ik dat vorig jaar meemaakte, had ik echt zoiets van, hé, dit is wel heel bijzonder. Maar ook wel weer leuk, je ziet er soms figuren rondlopen. Nu lag jij gedood. Maar het gaat ook gewoon over. Gisteren geholpen met een beetje opbouwen, met de spullen verdelen. We moeten natuurlijk nu coronamatig moeten dat een beetje. Op, gaan we weer. Zo, een beetje gespreid uit elkaar zetten. Dus ja, dan moet daar even wat aan gedaan worden. Dus het moet allemaal weggezet worden, zoals we gisteren gedaan. Nou ja, vandaag is het dan de rommelmarkt. €2,50 entree. Dus ik zeg, is niet te duur. Ja, het is allemaal eigenlijk voor één ding bedoeld. Dat is voor de clubkas. Dus wij doen het zelf, we organiseren het allemaal zelf. Dus het is niet zo dat wij standjes verkopen, zodat mensen hun spullen daar kunnen verkopen. Nee, het is puur alles voor de club. Dat is allemaal verzameld. Er zijn een paar mensen die zijn daar de hele tijd mee doende om de spullen te verzamelen, in te zamelen. Kijken of het een beetje verkoopbaar is. Het moet geen meuk zijn, zoals wij dat hier in Brabant noemen. Meuk, dat is een oude troep die gewoon eigenlijk niet te gebruiken is. Dus dat gaat dan ook meteen, sommige mensen denken dan van oh, dat kunnen ze wel gebruiken, terwijl het gewoon niet verkoopbaar is. Dat heeft geen zin. Dus dat gaat dan ook niet gebeuren. En nou ja, goed, dat ga ik dus doen. Dat is de reden waarom ik zo vroeg ben. Met
met hardlopen en de ochtendpraat. Maar dat neemt niet weg dat het toch wel lekker ging. 4 rondjes vandaag. Had ik niet, eigenlijk niet verwacht. Omdat het zo vroeg is. En ik weet niet. Op een of andere manier had ik iets van. Ik zie wel wat ik doe. Of 3 rondjes of 4 rondjes. Gaan we er geen druk op leggen vandaag. Was niet heel bijzonder. Maar goed, uiteindelijk 4 rondjes. Ik ga jullie even. Vandaag. Nou. Zo. Nou, het is allemaal een beetje anders dan anders door zoiets. Maar goed, dat geeft niet. We komen er wel. Nou, ik ben thuis. Dus ik ga zeggen. De mazzel. Tot de volgende keer. Als je hier ook weer van genoten hebt. Even abonneren op dit kanaal. Blauw duimpje omhoog. En dan zie ik jullie volgende zondag. En dan hoop ik alles weer een beetje normaal te hebben. Dit was een beetje improviseren. Maar is ook eens een keer leuk. Nou, je ziet het. Ik zweet nog steeds. Dus nogmaals. Blauw duimpje omhoog als je het leuk vindt. En graag abonneren op dit kanaal. De stofjes. Dan zie ik jullie volgende keer weer terug. Ik zeg, tjoe.